geschiedenis staat vast. Wat gebeurd is, is gebeurd. Maar het had net zo goed anders kunnen zijn. Stel dat Hitler geen fouten had gemaakt. Dat hij Rusland niet onderschat had of de kracht van de RAF. Stel dat Hitler de oorlog gewonnen had. Hoe zouden de voorbije 50 jaren dan verlopen zijn? Dat is de veronderstelling in Boulevard. Boulevard, met de medewerking van de Nationale Loterij. April 1947. Adolf Hitler doet zijn triomfantelijke intrede in Berlijn om de Duitse overwinning in de Tweede Grote Europese Oorlog te vieren. 8 jaar na de Duitse inval in Polen hebben de Britten en Amerikanen zich definitief neergelegd bij de Duitse suprematie op het continent. Eind mei 1940. Duitse tanks stoppen met opzet voor Duinkerke. Hitler wil het vluchtende Britse leger niet vernederen, want hij hoopt een vergelijk te treffen met de Britten. Het grootste deel van het Britse leger kan dan ook naar Groot-Brittannië ontsnappen, maar laat zijn wapens en voertuigen in Duitse handen. Hitler, die altijd de Britten bewonderd heeft, doet een oproep tot vrede. In deze stunde voel ik me verplicht, voor mijn gewicht nog eenmaal een appel aan de vernoemd om in Engeland te richten. Ik glaube, dit doen te kunnen, weil ik ja niet als besiegt om etwas bitte, sondern als siegen nur für die vernoemd spreche. Ich sehe keinen Grund, der zur Fortführung dieses Kampfes bringen könnte. De Britten weigeren het Duitse vredesvoorstel. De Luftwaffe komt in actie tegen de Royal Air Force. Duitsers lijden aanvankelijk zware verliezen. Eén ogenblik denken ze eraan Britse steden te bombarderen, maar ze doen het niet. De Britse piloten zijn beter geoefend, hebben betere toestellen, maar de Duitsers zijn veel talrijker. In de herfst van 1940 is de RAF uitgeschakeld. De Britten bereiden zich voor op de Duitse invasie. Die komt er niet. Hitler vreest dat de Amerikanen hem dan de oorlog verklaren.
Eén jaar na de eerste De Gaulle de Guerre ontstaat er nu zo'n tweede pattsituatie. Ditmaal tussen Duitsland en Groot-Brittannië. Tot nog toe nooit gekende frontbreedte zette Duitsland met zijn bondgenoten de strijd tegen Sovjet-Rusland in. En bezette reeds de eerste weken een groot deel van het vijandelijk gebied. Midden 1941. De Duitsers vallen de Sovjet-Unie aan. Zij verslaan het ene Sovjet-leger na het andere en nemen honderdduizenden Russen krijgsgevangen en veroveren enorme gebieden. December 1941. De Japanners bombarderen de Amerikaanse vloot tot as in Pearl Harbor. Hitler overweegt één ogenblik de Amerikanen de oorlog te verklaren, maar hij bedenkt zich. Hij wil nu nog geen echt tweede front en hij zet alles op de nederlaag van de Sovjet-Unie. Die komt er. In 1942. De Sovjet-troepen zijn slecht geleid omdat Stalin het grootste deel van de officieren van het Rode Leger voor de oorlog heeft laten vermoorden. Op veel plaatsen in Rusland en de Oekraïne worden de Duitsers als bevrijders verwelkomd. De kerkklokken komen weer in de toren te hangen. Het communistische regime stort overal in elkaar. De Duitsers rukken op tot aan de Oeral. Zij beginnen aan de herverdeling van Europa. Ze proberen in het geheim vrede met Groot-Brittannië te sluiten. Net zoals in 1937 bieden ze de Britten Belgisch Congo aan. De Britten weigeren vrede te sluiten, maar bezetten wel de vroegere Belgische kolonie. Bij zijn reizen door gans Frankrijk mocht maarschalk Pétain overal geestdriftige ontvangsten van gans het volk beleven als getuigenis van de goedkeuring van zijn gevoerde politiek van samenwerking. In heel Europa installeren de Duitsers collaborateursregimes. De plaatselijke nazi-bonzen krijgen de regering in handen, al voeren ze meestal de bevelen van Berlijn uit. In ieder land blijven een paar Duitse divisies achter. Een beeld uit Kopenhagen, parade van de lijfwacht voor de koning. Sommige landen krijgen een speciaal regime. Denemarken, Noorwegen en Nederland zijn Germaanse landen en moeten op korte termijn een deel van Groot-Duitsland worden. België is aanvankelijk een moeilijk geval. Het VNV collaboreert met de Duitsers. In Europa moest zich hier het Westen een front hebben ontwikkeld. Of moest de Duitse Wehrmacht op een bepaald ogenblik de sprong naar Engeland gewaagd hebben, met in hun rug dat monster van het bolsjewisme dat gereed stond om met al zijn macht en zijn kracht op Duitsland en op Europa neer te komen. Maar het VNV wil toch voor Vlaanderen een eigen Nederlandstalige plaats in het nieuwe Europa.
leider van de volkeren. Vlaanderen staat op. Het moet en zal leven. Ik heb vertrouwen in het jonge Vlaanderen. Ik weet wat het zijn plicht zal doen. Wanneer de Duitsers de oorlog in het oosten gewonnen hebben, heeft het VNV zijn nut gehad. De VNV'ers kunnen opkrassen. De nazi's willen echte trouwe paladijnen en die zijn er. Jef van de Wielen van de Vlaamse nazi-organisatie DEVLAG wil de aanhechting van Vlaanderen bij Duitsland. Honderden jaren lang trachten vooraanstaande geesten uit Midden-Europa een eenheid te maken. Het gelukt u niet. En de grootste historische daad in de jongste duizend jaren is de verklaring geweest van de Führer van de 22 juni 1941 is zijn oproep aan Europa. Sindsdien staat Europa en is Europa één. Maar vooral Léon de Grel is een man naar het hart van Hitler. Hij heeft dapper gevochten aan het Oostfront. Hij spreekt niet eens Duits, maar hij slaagt erin de Duitsers te overtuigen dat de Walen Germanen zijn. Hij belooft Hitler Wallonië in één generatie te verduitsen. Voilà, mes chers camarades. Pourquoi nous devons être unis? Parce que chaque peuple doit mériter sa place. België krijgt dus het statuut van Nederland. Aanhechting op korte termijn. Het wordt de Zuidwestgauw van het Rijk. Léon de Grel wordt gauwleider, Jef van de Wielen vissen gauwleider. Hun taak, de bevelen uit Berlijn uitvoeren. De inlijving wordt gevierd met grootse plechtigheden. Aan Adolf Hitler. Kunstenaar, staatsman, ziener, man der daad, veldheer en held, mens meer dan mens. Denk om een volk dat uw hartstochtelijke wil doorstond in vuur en bloed. Het manhaftig bloed van het noorden, dat een ander volk, uw volk, doorstroomt. En beider aangezicht bood tot een gelijkenis, verscheiden, maar één stam ontsproten. Ferdinand Verknokke. Hitler bezoekt verscheidene bevriende satellietstaten. Koning Leopold krijgt de toestemming in ballingschap te vertrekken naar Zwitserland. In het oosten van Europa wordt de kaart grondig hertekend. Monsieur Alfred Rosenberg, minister Reich voor de territoires occupés de l'Est. A fait récemment un voyage d'inspection à travers l'Ukraine libérée. De Duitsers beginnen Oost-Europa grootschalig te koloniseren. Propagandafilms tonen enthousiaste boeren die duizenden hectaren in cultuur brengen. De realiteit is anders. De Duitsers vinden maar weinig kandidaten. Het is een hard en gevaarlijk leven. Boeren moeten Russen en Oekraïners in dienst nemen voor het vele werk en het wordt vlug duidelijk dat nog overal partisanengroepjes leven die geregeld Duitse boerderijen overvallen. De Duitse soldaten kunnen niet naar huis.
Over één zaak zijn de Duitsers wel heel erg discreet. Daar wordt niet gefilmd. Dit is het enige stukje film dat ontdekt is na de ineenstorting van het regime in 1990. Het toont beelden uit het concentratiekamp Auschwitz. Al in 1941, maar vooral vanaf 1942, drijven de Duitsers in West-Europa Joden bijeen, zogenaamd om in de Oost te gaan werken. In werkelijkheid gaan ze naar kampen in onder meer het vroegere Polen, waar ze op een afschuwelijke manier worden vermoord. Met de Joden uit Oost-Europa gebeurt hetzelfde. Zij het dat de Duitsers daar minder moeite doen hun bedoelingen te verbergen. Dat zijn jene Oost-Judentypen die besonders na de Weltkriege die Großstädte Mittel- en West-Europas überschwemmten, wo sie als Parasiten ihre Gastvölker zersetzten und tausendjährige Kulturen zu vernichten drohten. Wo sie auch auftauchten, brachten sie Verbrechen, Korruption und Chaos mit sich. Ihr Weg ist Raub und Verwüstung. Vandaar komen de eerste berichten over genocide. De wereld weigert soms tientallen jaren de waarheid onder ogen te zien. Er zijn weinig getuigen en zij die naar de Angelsaksische wereld ontsnappen, worden maar half geloofd. De Duitsers creëren een paar modelkampen waar wel gefilmd wordt en ze houden lang vol dat miljoenen Joden in veroverde gebieden een ambacht uitoefenen of aan landbouw doen. Nog in de jaren 80 beweert de gepensioneerde gauwleider Léon de Grel dat er niets van aan is. Ça n'a jamais existé. Mais enfin, quand vous m'en... Ah, il faut être logique, quoi. Hitler a été obligé de réquisitionner des ouvriers de tous les côtés. Et en ayant gratuitement, ils auraient fait mourir. Ça serait complètement stupide. Il avait tout intérêt, au contraire, à ce qu'ils mangent bien. Et le ravitaillement que recevaient les gens des camps de concentration était supérieur à de nombreuses catégories de citoyens allemands. Pas vanaf 1990 kan de waarheid niet meer gelogen worden. Het hele Europese Jodendom is uitgeroeid. Leven in Festung Europa is geen pretje. Collaborateurs aan de macht, veel geheime politie. Geen van de vroegere rechten en vrijheden meer, alles gleichgeschaltet. Vlamt de hoop op in Europa. De Amerikanen, gesteund door de Britten, verslaan de Japanners. Maar de Amerikaanse moeders eisen hun zonen terug. De VS komen niet naar Europa. De Britten zijn ook oorlogsmoe en hebben overal problemen in hun imperium, zoals in Indië. Zij verkiezen hun imperium boven de vrijheid van Europa. Ten slotte wordt bijna in het geheim een vrede getekend, eind 1946. Alleen Britse en Duitse militairen tekenen. Ainsi qu'en Belgique, la lettre V, signe de la victoire allemande, apparaît dans tous les autres pays d'Europe. Bezet Europa legt zich met moeite bij de realiteit neer. Het ergste is nog de materiële toestand. Britten, openlijk geholpen door de Amerikanen, blijven Nazi-Europa blokkeren. Koffie, vlees enzovoort blijven tot diep in de jaren 50 op de bon. Vele producten zijn ersatz.
Het geld van de belastingen gaat naar megalomane projecten van het regime en naar het leger. Altijd zijn er kleine en grote rebellen. Klein, de Vlaming Briek Schotte, die in de ronde van Zwitserland rijdt en een bezoek brengt aan de verbannen koning Leopold. Groot, overal zijn er groepen mensen die zich niet neerleggen bij de situatie, pamfletten schrijven, kleine of grote sabotagedaden plegen. Als de collaborerende autoriteiten of de Duitsers de daders snappen, volgt de dood met een kogel of langdurige opsluiting in vreselijke kampen. In Vlaanderen is dat Breendonk. In het verstedelijkte West-Europa is grote sabotage niet zo gemakkelijk, maar in het oosten wel. In de ingelijfde gebieden heerst een permanente guerrilla met keiharde partisanenacties. Onze politieverbinden dringen in het dorp in. Aan geen van beide kanten wordt genade gegeven. De Duitse legers demobiliseren er niet. De in Berlijnse fabrieken te werk gestelde arbeiders bij een bezoek aan de hoofdstad. Maar omdat zoveel Duitsers soldaat blijven, heeft de Duitse industrie nood aan arbeiders. Gedwongen werken miljoenen West- en Oost-Europeanen in de Heimat. Maar met Russen en Oekraïners komen ook de partisanen en er gebeuren aanslagen in Duitsland zelf. Hitler sterft in 1953, 65 jaar oud, volledig uitgeput. Onmiddellijk zijn er problemen in het Rijk. De grootste verrassing is een opstand in Berlijn zelf. Het Duitse leger treedt keihard op. Hitlers opvolger Göring laat de teugels aanvankelijk wat losser. Maar in 1956 tonen Hongaren en Polen dat ze het regime beu zijn. Weer worden de opstanden in bloed gesmoord. De Koude Oorlog met de Anglo-Saxische wereld wordt nooit een echte oorlog, maar dat is ongeveer alles. Contacten zijn vrij zeldzaam, maar toch begrijpen de Europeanen dat daar een andere maatschappij is, met veel rechten en vrijheden en vooral met veel en gezond voedsel, met auto's en allerlei consumptieartikelen die het leven comfortabeler maken. In de jaren 60 geeft Groot-Brittannië zijn kolonies één voor één de vrijheid. De Europeanen zien het met verbittering aan. Wanneer Göring in 1967 sterft, neemt West-Europa het niet meer. Frankrijk en vooral Parijs komt in 1968 in opstand en de collaboratieregering moet het Duitse leger vragen de opstand neer te slaan.
De opvolgers van Göring zijn geen alte Kämpfer meer die het regime van 1933 aan de macht hebben geholpen. Zij weten dat Europa de bezetting haat. Zij weten dat de levensstandaard in heel Europa veel lager is dan in de VS. In de jaren 70 laten zij de teugels wat vieren. Vooral de druk in het oosten is te veel. De Duitse legers trekken zich terug. Steekt het nationalisme de kop op. In eigen land bijvoorbeeld duikt meer en meer de Vlaamse leeuw op. Wordt overal geëist dat het Nederlands weer de eerste taal wordt. In Wallonië blijkt dat maar een kleine bovenlaag verduitst is. De jaren 70 zien overal allerlei burgerbewegingen ontstaan die de vroegere rechten en vrijheden opeisen. De collaborateurs zijn niet sterk genoeg meer om de reusachtige marsen voor meer democratie te stoppen. En dan gaat het vlug. Het ene na het andere nazi-regime stort in elkaar en wordt weggestemd bij de eerste vrije verkiezingen. De Duitsers weigeren nog tussen beiden te komen en trekken zich terug in het eigen vooroorlogse Duitsland. Het einde komt in 1990, als de Duitsers zelf in massale betogingen een echte democratie en een consumptiemaatschappij eisen. De eerste vrije Duitse regering onder leiding van de christendemocraat en anti-nazi Helmut Kohl maakt een einde aan het regime. Europa kan met 50 jaar vertraging op de VS en Groot-Brittannië aan de bouw van een vrij, vreedzaam en welvarend leven beginnen. Als Hitler toch de oorlog had gewonnen, wat weinig had geschild met die V2, hadden we dan nog levensmiddelen bonnen? Viel de toestand achteraf best mee. Er zou geen Jood en geen Zigeuner meer bestaan als het net even anders was gegaan.